De mensen die op vakantie zijn in onze provincie, die treffen het. Want het is warm, het is simmerwaar en dat simmerwaar bloeit voorlopig ik nog. En krijgt als je in vriend zit op bloemketerp van de midden, de zinnen erbij en warmte. Maar ik een stevig briesje en dat wie ik prachtig van het scootje zielen. Wel, joen en vannacht. We beginnen nog met droog waar, maar er staat gewoon meer en meer bewolking. Ik denk dat het joen al hier en daar bewolkt is. Wel een hege temperatuur, 23, 24 of 24 graden om een uur wacht in. En de wind houdt hem stadig gewoon deel. En dan is het letterjoen en vannacht tijd waar een aantal pittige tongerbuien. We komen ze op hagel, we komen ze op windsticht, we komen ze op soms zelfs wetroerlijst. En dan moeten we dan niet weer rekening mee houden. Ja, en ik hoop dat de wettersporters dan gewoon van het wetter al binnen. Vannacht zijn 15, 16 of 17 graden. En de wind die komt wat meer uit het zuidwesten en noordwesten. En zal zwak of matig wezen, vrij krachtig tijdelijk in het watergebied. Morgen een simmerdag, 22 en 24 graden met zinnen maar droog waar. En de wind die komt morgen uit het zuidwesten bij. En die is matig of misschien nog vrij krachtig in het watergebied. En dan de dagen die volgen, het vooruitzicht. Mooi op vrijdag een temperatuur om bij de 24 of 24 graden in een volle simmerdag. Nog meer simmerwarmte en simmerwillen op sneeuw en sneeuw. Op sneeuw zijn 29 graden gemiddeld. Wat zit ik in uw provincie op plakken de tropische 30. En dan sneeuw erachteraan maar 28 graden. En al deze dagen zinnen. Maar misschien ik nog wel een spontane bui. Maar daar blijft het ik bij. We met de morgen, maar weer even in het simmerwaarsje.